Dekker zei 2 weken geleden dat hij vindt dat de regionale radio en televisie wel toch de NPO in Hilversum bestuurd worden kan, naar voorbeeld van de BBC in Engeland. De Rier van Cultuur, een wichtig adviesorgaan van het regeer, gaat daar dus net in mee. De directie van Omroep Friesland is positief over het advies. Wat ik zelf heel blij om ben, dat ik zijn heb van absoluut geen bestuurlijke oername terug de landelijke publieke omroep. Nou, daar strijden wij al heel lang voor, dus ik ben heel wijs met de richting van dit rapport. In het advies worden de zwargen deeld door de regionale media. Oplagers van kranten rennen weerom en bij de omroep wordt bot bezuinigen. Geerwerking, waarbij het ook plak is voor lokale initiatieven en commerciële partijen, zo het nevens de Rier van Cultuur een oplossing wezen kunnen. Dat moeten we oppakken, zodat we op die manier ook hele goede Friese journalistiek en een goede culturele positie binnen Friesland houden in de toekomst. Dat is echt nodig om alle verorings bij te houden. Ja, we hebben 10 horen in de Seesman.